Maar een van die Afrikanen, Jan, hij koopt op een stadium van een zeekat bij een troeteldierwinkel. En hij vat hem huis toe, nou, die bad lekker vol water getapt en hij nou die zeekatje daar in die badwater. Nou staan die hele familie nou om die bad. Die zeekatje flitter nou die kant toe nou. Flitter die kant. Oogjes is zo omgedop zo lekker krijg. Hallo, zout ook gegooid, dat is ook een happy, gelukkig geweest. Die zeekatjes hebben we dan blazen, die watertjes. In de lucht. Hallo, kijk nou die zeekatje, maar zo na 3, 4 dagen. Toen begon hij nog gaat vol raak voor die zeekatje, want hij wil bad, man. Nou probeer hij om nou die zeekatje vangen. Hij wil nou laat die kindertjes gaan bad, maar hij is glad uit en het is maakt me net zo. Als hij hem hier vat, dan glip hij niet daar. Als hij hem daar vat, dan glip hij daar. Nou is hij later nat gespat, hij staat zo op het ding weer weg. Hij wil hem aan hem troef. En hij vat een keer dankje en hij trekt die prop uit. En die water loopt uit, maar toen zei hij zeekatje hem voor hem lekker vast. Dus zat hij nog net zo. Recht op aan die bad, want die wit oogjes kijken in hem. En hij heeft hem aan die kop en hij trekt me. Hij zei, zie hij zal je nemmel van die bad afskeer, man. Waarom kan hij niet eten? Nou try zijn voeten losmaken, niks. Hij te veel. Hij te veel. Hij zei, hij heeft hem kruis met de mensen wat aardappels optellen. Hij zal voor oorlog zo optellen, maar in ieder geval... Hij is toen daar uit en hij bel nou die man bij die troeteldierwinkel. Hij zei, hoe krijg je mensen nou die zeekat in die bad? Die oude zei, je moet een graaf vat. Nou tegen graaf ophalen, nou try hij die zeekat op skip. Maar als hij die 3 voeten los het, dan vat die andere bollen. Ik wil nog niet zeggen hoeveel, want ik weet niet hoeveel oren. Dan vat die bollen hier over die zeebak en in die handdoek hangplek. En die ding kijkt om met 2 oren, leg ik aan hem bijt. Hij is terug, hij belde weer die over die troeteldierwinkel. Hij zei, nee man, je wil mij komen helpen, ik krijg niet dan met die patje. Nou, die man nog al geslapen, nou kom hij daar aan en zei, waar is die zeekat? Die zeekatje nog net zo nog. Kijk al net zo, nou is hij vreselijk. Die man zei, waar is die graaf? Hij zei, daar is die graaf. Die man vat die graaf. En hij zeekat kort zijn kop. Toen maak hij al zijn voeten net zo. 7 dagen. En toen hem naar huis.